De politie op een fiets moet in de toekomst meer het straatbeeld bepalen. Politieagenten uit Nederland, België, Duitsland, Zwitserland en Israël komen daarom goed bij elkaar voor biketrainings bij het Abelensra stadion op het Jereveen. Ze wisselen ondervindings uit en oefenen aan. Ja, wij hebben van de morgen de tassissing gehad van Ruud Bik, die hier ook aanwezig is, de plaatsvervangend chef nationale politie. Dat hij het concept politiebiker helemaal uitbouwen wil. En we zitten nu op een dikke 3000 bikers. En wij hopen dat het nog breder komt en dat we misschien wel naar een 4000 bikers in Nederland gaan. En wat wordt de aanpak? Nou, dat ga je zo zien. We gaan een cirkeltje vormen en dan gaan we hem insluiten en aanhouden. Afstand houden! De doseer. Tijdens de aanhouding zet je je knie op je arm. Ja, de doseer op een gegeven moment. Ja, dus dan ga ik niet tegenstribbelen. I guess it's very important because we need to have or to get new options, new techniques, and it's always important to get in touch, to get information from the others, so to get better. Maar net elke nien kan zomaar politiebiker worden. Hun fysieke conditie moet goed wezen. Dus ze moet geestelijk goed en lichamelijk goed in elkaar steken. Nou is dat mij de meeste politiemeester is dat wel zo natuurlijk. Alleen we van hun krijgt even wat meer verwachten. En dan hebben we een opleiding van 4 dagen. Waarbij alle technische vaardigheden om het fietsen, wat je meer exjoren, om dat via erbij te brengen.